Hier. Weglopen. Alleen het schoon maar goed, het is vakantie, soms keer trekken. Van de hand, hè, dat is wat anders. Nee, wat zei je? Wat ze beter. Ja, maar het heeft maar één zes, hè. Ik loop op 7. Ik was goed, of de winst, of de verlies, die zeggen kan. Kijk, van doorgaan leer je. Dus net hoe je het afwikkelt. Alleen tegen de spelen te vragen, dan kan nog echt in de voorzit zijn. Maar je leert wel vroeg. Dus ik vind het wel weer heel ingewikkeld. Het loopt niet zo steeds goed bij. En gaat of winst. Ja, soms welke keer is het iets. Moet je dat doen, hè? Ja, hij gaat erop. Ja, loop maar als je zegt, loop maar op 7, dan kan je maar geen leven. Ja, is goed. Dit staat niet bezig. Ja, maar mij naartoe. Wat je nu kan zien waar dit naar een bepaald spel moet, is natuurlijk heel schitterend. Dat zou echt een beetje te gek zijn. Maar je kan ook gokken naar welk spel. Dat is nummer 2. Ja, Hans Bemke wilde naar A1, dat hij niet klaar voor een schaakje was waar het wil. Ja, het is in principe, ja. Ja, dat zag ik wel. Het hoeft geen rol te spelen, ik zou zeggen. Dit op een gegeven moment. Ja, precies. Ja, goed, het is duidelijk dat ik nog op de vragen. Als je dat niet hebt, dan... Loop ik F3 en H hier ook? Ja, lopen F3 en H3 is de meest voor de hand liggende optie. Ja. Dus dat je met zwart sla je op een gegeven moment G3, sla je op G7. Dan loop je met je koning hier naartoe. En je hebt gewoon op een gegeven moment geen winst. In het lopen? Ja, dat is eigenlijk ook een loop. De koning komt heel snel hier en dan je houdt op een gegeven moment een haapje op. Ja. En hier, Het is één tempo. Maar het is goed om dat te weten, want dat zou een heel voorland liggend idee zijn.